De enquêtecommissie vindt dat er een cultuuromslag plaatsvindt in de aanpak van nieuwe miljoenenprojecten. In deze zaak weer er te min afstand tussen de gemeente Smellingelaan als subsidieverstrekker en de Lawei als opdrachtjouwer. De gemeente gaat daarbij te volle mee in de kritiek die de Lawei op de verbouw hier. Ja, dat constateren we dat het eigenlijk een co-productie was door de subsidieverstrekking, maar ik door de verantwoording van die subsidie werd er te weinig afstand wie om wat er onleverde wordt kritisch te beoordelen. De gemeente waart een tandeloze tijger, schreeuwt de commissie. Ook intern is er van alles aan te merken op een gemeente. De commissieleden hadden de indruk gekregen dat de ambtenaren te volle macht hielden. Dan zien we dat soms mensen zelfs op de stoel van de bestuurder of van het gemeenteraadslid zitten gaat. Nou ja, dat kan natuurlijk net. En dan naar mijn beste politiek adviseren in de zin van een advies aan. Maar die moet natuurlijk net politiek bedrijven. Dat het college van burgemeester en wethouders de Lawei stiepen had in het besluit Bouwer van Noordel onder de kant te zetten wie een groot risico. Een second opinion, hier beter west. Het was 2014 in februari toen we de eerste, bij u in ieder geval, de eerste signaal dat het net goed ging. En die vragen hebben we aan juni nog eens een keer herhaald. En er is continu verzekerd dat er niks aan de hand is, dat het al prima verroen. Nou, en de uitkomst weten we. Bij de kunde van nou, hier hele college van burgemeester en wethouders opstappen matten, zo zei de Vries. De gemeente hier van Smellingelaan praat in kwarten over de uitkomsten van het onderzoek.